Dag Lu. Zondagmiddag hebben we in Zuidloden met wat familieleden en vrienden onder het genot van hapje en drankje viert dat ik die dag, 25 maart, 65 jaar bestoor. En op de kabbel 35 jaar voltijds aan de gang ben met de schrijverij. Mijn eerste serieuze gedichten in het tijdschrift Lift in Den Haag ben ze gepubliceerd, schreef ik in het Nederlands. Mijn eerste leesbeurten in het openbaar waren door datzelfde tijdschrift Lift op het open podium tijdens de nationale schrijversdagen in Den Haag, Amsterdam, Rotterdam en Utrecht. En in Hilversum onder meer voor de KRO en de VARA-radio. Daar had ik in Hoge Zand nog nooit in het openbaar voorlezen. In onze provincie begon het bij Poëzie Veendam en Hotel Veenlust heel in het begin van de 80 jaren van de vorige eeuw. Mijn nij stukje heet, mijn moeke, het doeme. Ik heb bij zijn portretje voor televisie weten laten dat schrijven voor mij eten, drinken is en ademhalen. Ik ken er niet zonder. Het hoort bij mijn leven, net als mijn insuline. Het is een noodzaak. Bij mooi, maar vooral bij maal, ik schrijf. Is het niet met pennen of achter de computer, dan is het wel een gedachte dat ik me down the hall met de schrijverij. Publiceren en voorlezen van eigen werk hoort door als vanzelf bij. Op 25 maart dus ben ik 65 geworden en ik ben met grunnig schrijven op de kabbal 35 jaar aan de loop. Toen ik 28 was, schreef en publiceerde ik trouwens al poëzie in het Nederlands. Tijdschrift Lift, redactie zat in Den Haag, drukte mijn allereerste pennenvruchten af. En troon sprong me spontaan in de ogen dat ik mijn allereerste publicatie in Lift onder ogen kreeg. Wat had ik hier lang met verlangst naar uitkeken. Kop niet hangen laten, geloof houden in die zelf en moraal doorzetten is mij gewoon worden. Ik was een jonkie van om en bij 10 jaar dat ik een prijs winnen mocht bij een poëziewedstrijd van het Nieuwsblad van het Noorden. Het was geen dikke boepstert van een prijs, maar dat deed niks af, ja. Moest in die eigen woorden in de vorm van gedicht beschrijven was toen van het nieuwe verschijnsel de Beatles vondst. Mijn 5 regels waren tot mijn grote blijdschap afdrukt en kraden en ik ging zo trots als een opie en ook zo lelijk de buurt rond om het zijn te laten. De Beatles zingen heel fijn. Het verwondert mij dan ook niet dat ze zo populair zijn. Alleen die pruiken hebben geen doel. Het zijn toch maar rare jongens daar in Liverpool. Na mijn 20ste verscheen er een stroom van in zo'n bruim van mijn hand in dezelfde kranen. Zat ik met mijn olu en mijn 6 jaar jongere bruie B in keuken aan de etenstofel, dan kwam het met regelmaat voor dat ik me opwon. Kwoordmuik om wat in mijn ogen slim oneerlijk was in de wereld. Heel wat ken ik hem, maar geen onrecht. Pa en broer keken mekaar dan aan en het duurde nooit lang of een van hun beiden wilde eerder maken aan mijn gezoes en zei: "Nou, wat let je Henkje, stuur een brief achteraan." Niet veel later stond het in volken in zo'n stukje van mij en mijn frustraties in het Nieuwsblad met mijn schoolnaam eronder. Lang heb ik mijn gedachten en gevoelens geen woord hebben wild en daarom leek het mij veiliger touw om met de letters van mijn voor- en achternaam aan het schoen te gaan, zodat een heel ander naam ontstond. Eine die totaal niet leek op mijn eigen naam. Ik geloof dat er nog 2 of 3 mensen zijn die weten welke naam of ik gebruikte voor mijn schrijfsels nog kranentouw. Insturen onder nadernaam mocht in verboden wezen, maar ik ben van mening dat die niet per se aan elk verbod streng houden heeft. Ik heb er bij mijn weten geen ene met te keur doen. Het Nieuwsblad van het Noorden had altijd een belangrijke rol gespeeld bij mijn schrijverij. In 1998 mocht ik de poëzieprijs van het Nieuwsblad van het Noorden in ontvangst nemen. De gedichtenwedstrijd had als onderwerp de Blauwe Stad. Ik kreeg nog wel eens te horen dat ik een vreemde vogel ben. In mijn leven gebeurt veel bijzonders. Ik kan het meest niet helpen. Op een voorjaarsavond in juni 1998 kwam ik van het UMCG thuis. Met pa en bruie B moest ik in het ziekenhuis komen voor een gesprek. Van de dokter kreeg we dreigend te horen dat het leven van onze moeke niet meer te redden was en dat zij binnenkort sterven zal.
Met dit nijs nog in de oren en boven met de kop kwam ik in mijn woonkamer. Ik had mijn dunne jek voor de zomer nog nooit uit dat de telefoon ging. Ik nam op. Dag, met René Otterlo. Spreek ik met Henk Puister? Dan kan ik u van harte feliciteren. U bent de winnaar van de Poëzieprijs van het Nieuwsblad van het Noorden. Wanneer past het u dat ik even langskom om de prijs persoonlijk aan u te overhandigen? Maar zong het hoogst uit van blijdschap. En ik begreep dat hij blij was. Voor mij. De prijs bestond trouwens uit smaakbalkenbonnen. Bij mij kom, eerst maar even uit. Mooi en maal. Een lach en een tronen. Zo steekt mijn leven in kander. Zo steekt het hele leven in kander, ducht mij. Ik zei mijn moeke vlak voor haar sterfdag weer dodelijk vermuid in stouwen hangen in de woonkamer. Ik vertelde haar van mijn prijs bij het Nieuwsblad. Zij kon niks zeggen. Door een tumor was zij haar sprook volledig kwijt worden. Maar die domme dat mijn moeke nog mee opstook, daar zij hoorde van mijn succes, zorgde er nog altijd voor dat mij de mout onder een loodzware locht nooit al te diep in de schoen zakken zal.